En een digitaal slot, hè. Dan pak ik die. Wacht even. Nee. Dat hoeft niet meer. Dit duwt even deze even zo erboven. Fijn is met de handvatjes. Ja, ik kun ze bij naar boven duwen. Ben je al bezig? Ja, Oh, ben je al bezig met filmen? ja. Goed. We staan nog 5 minuten. Ja, hij staat nu beginnen met eng, hè? Wel. Het is eng als het eraf. Oh. Als ik hem neem, dan vind ik super goed.